we willen nog iets meer. Kijk, ik ben historicus, ik werk aan de universiteit. Normaal gesproken als je databases maakt aan de universiteit, dan ga je er bovenop zitten. Probeer dat iedereen afblijft en dan ga je er zoveel mogelijk artikelen over schrijven. Voordat iemand anders het kan gebruiken. Maar dat wilden we nou net niet bij dit project. En de reden waarom is omdat het niet, in mijn stellige overtuiging, dit is niet onze informatie. Dit is niet mijn informatie als iemand aan de universiteit. Dit is de informatie van de bevolking van Suriname, van Curaçao, van Aruba, van Sint-Eustatius. En ik wil dat iedereen erbij kan. Ik wil dat u erbij kan. Ik wil dat de mensen op eilanden erbij kunnen. En ik wil dat eigenlijk iedereen die nabestaand is hiervan over de hele wereld het kan zoeken. Dus wij zorgen dat we alles vrij online beschikbaar maken. En ik vind het belangrijk dat het verleden, het Caribische verleden, voor iedereen toegankelijk is. U heeft waarschijnlijk al lang ingeschat dat ik een kaaskop ben. Dat ben ik ook. Daar zie je niks van, dat weet ik. Voor mij is het relatief heel makkelijk om heel veel over mijn familie terug te vinden tot eeuwen geleden. En ik weet dat het voor velen van u, zeker tot een paar jaar geleden, echt heel erg lastig was om dat te doen. Dus op deze manier kunnen we zorgen dat iedereen toegang krijgt. Iedereen heeft recht op familiewortels en op zoeken naar afkomst. U ziet dat schemaatje daarnaast. Dit is eigenlijk de volgorde van alle archieven die belangrijk zijn om mensen door die tijd heen te volgen. U ziet linksboven slavenregister. Elk eiland moet een slavenregister hebben gehad. Of die nog bewaard zijn is een tweede. U ziet manumissies, dus vrijlatingen in de tijd dat slavernij nog bestond. U ziet het emancipatieregister, want elk eiland had ook een register waarin iedereen die vrij kwam werd vermeld met de achternaam die ze kregen en eventueel een nieuwe voornaam. En daarnaast die hoek, dat is eigenlijk de burgerlijke stand. Want natuurlijk in 1830 is een deel van de bevolking van het eiland al vrij. Op Curaçao zelfs een meerderheid van de bevolking. Dat geldt niet voor alle eilanden. En die burgerlijke stand bestaat uit geboorteactes, huwelijksactes, overlijdensactes. En op een gegeven moment, en dat staat onderaan, vanaf ongeveer 1930 komen daar ook nog gezinskaarten bij. Dus dan kun je zien wie wonen daar officieel met elkaar samen. Dus wie woont bij wie heeft een relatie met wie, dat maakt het zoeken ook iets makkelijker. We zijn daar nog in overleg of we dat op den duur ook kunnen toevoegen. Curaçao. Ik zal zo meteen op de andere eilanden verder vertellen. Links ziet u een voorbeeld van een slavenregister. Rechts ziet u het voorbeeld van de burgerlijke stand. En met het laatste te beginnen, u heeft ook allemaal zo'n akte. Want uw geboorteakte ziet er waarschijnlijk grotendeels hetzelfde nog uit als wat u hier ziet. Een akte waarbij wordt vermeld wie er wordt geboren of wie er overlijdt. Met aangevers erbij, met de naam van de persoon, met de naam van de ouders erbij. Of de ouder als de moeder ongetrouwd was. En dergelijke. Dat soort informatie. Wat u links ziet, is iets anders. Het slavenregister werkt echt anders. U ziet met hele grote letters een naam erboven staan. Die naam is niet degene die in slavernij is. Dat is de slavenhouder. En u ziet links, deze namen zijn allemaal doorgestreept, want deze mensen zijn allemaal of overleden of verkocht. Maar de lijst links, dat zijn de mensen die in slavernij zijn. En daarachter staat hun geboortejaar. Achter staat een kolom met de naam van de moeder. En dan staat hoe deze mensen op de lijst zijn gekomen. Zijn ze geboren? Zijn ze verkocht door een slaafhouder? En hoe ze ook weer van de lijst zijn verdwenen. Zijn ze overleden? Zijn ze ontsnapt? Zijn ze vrijgelaten? Zijn ze weer verkocht? Dat is een belangrijk, op het moment dat u bezig bent met archieven in het Caribisch gebied, is een heel belangrijk onderscheid. De akte aan de rechterkant wordt aangegeven door mensen, meestal familieleden natuurlijk. Of eventueel de buren of de voetvrouw. Maar in ieder geval mensen die er een persoonlijk belang bij hebben om dat goed te doen. Die ook betrokken zijn bij deze mensen. Links is aangegeven door een slavenhouder of door dienstvertegenwoordiger. Mensen die niet persoonlijk betrokken waren, behalve als het gaat om bezit. Dus je ziet met name in de slavenregisters, en daar moet je echt wel opletten, dat daar nog wel eens een keer afwijkingen in zitten. Dus dat er een geboortejaar de ene keer zo wordt geschreven en bij de volgende inschrijving is iemand opeens 2 jaar ouder of jonger.
Gewoon omdat het de slavenhouder niet zo verschrikkelijk veel uitmaakt hoe oud iemand was. Dat soort fouten zitten er vaak in. En daar moet je echt op het moment dat je mee rekent, moet je dus altijd oppassen dat het ongeveer is. Omdat namen anders worden geschreven, omdat die ambtenaar het doorkrijgt van zo'n slavenhouder die iemand gekocht heeft. En die ook niet precies weet hoe de naam is. Ik zeg het er altijd bij, omdat het betekent dat je dus de informatie links veel minder precies is over het algemeen dan de informatie voor de vrije bevolking. Wat gelukkig na 1863 iedereen is. Iedereen staat in de lijst. Waar publiceren we het nou op? Waar kunt u het terugvinden? Nou, dat is onder andere op het website het Nationaal Archief Curaçao. Slavenregister van Curaçao. Maar ook bijvoorbeeld op Collection Aruba. Er staat een hele mooie dataset over mensen in slavernij op Aruba, staat erop. En we proberen ook alles een soort dubbeling te maken met het Nationaal Archief in Nederland. En bijvoorbeeld de dataset van de emancipatie van Sint-Eustatius, ik zal hem zo laten zien. Die staat alleen in Nederland, omdat er geen archief is op dit moment op Sint-Eustatius. Dus dat maakt het anders. Niet. En hier zou ik zeker een foto van maken. Dit zijn de belangrijkste archieven die wij nu al gepubliceerd hebben. U ziet dat de meeste zijn nog slavernij gerelateerd. Het slavenregister van Curaçao, de slavernijdatabase van Aruba, de emancipatiedatabase van Sint-Eustatius, maar ook al stukken van de burgerlijke stand van Curaçao en de burgerstand van de andere eilanden. Er is een oudere versie van die op Wie was wie staat. Maar daar proberen we de komende jaren een nieuwere versie omheen te bouwen.